We zijn in Sinterkruis bij familie uit de Wilgen en zij gaan aan de slag met Beter Leven. Ze hebben het Beter Leven keurmerk. Wat houdt dat in? We gaan kijken in de stallen van de familie uit de Wilgen. Marijn, we zijn hier in Sinterkruis in een lege stal, maar die gaat niet leeg blijven. Nee. Aanstaande zaterdag, niet komende zaterdag, maar de week erop, dan komen er hier 25.000 in deze stal, 25.000 Beter Leven 1 ster vleeskuikens. Beter Leven, wat houdt dat in? Ja, dat is een concept dat is ontwikkeld in samenwerking met de dierenbescherming. Het bestaat nu ongeveer een jaar of 10. En het idee erachter is dat de kippen, het welzijn van de dieren centraal staat. Dus minder dieren op een vierkante meter, trager groeien, langer mogen ze zitten. Ze mogen er langer over doen om naar het eindgewicht te komen. En we hebben een mogelijkheid om de dieren een uitloop te bieden. Dus ze kunnen overdekt buiten lopen. Wat is de reden dat je voor het Beter Leven kiest? Het is toch een stukje werkplezier. Als het dier het goed heeft en weinig afziet tijdens zijn groei, dan vind ik het ook heel fijn. En als dat op een bepaalde manier kan, zodat ik ongeveer hetzelfde resultaat financieel kan houden als dat het bij het gangbare was, nou dan doe ik het liever op deze manier, gewoon omdat het beter bij me past. Je werkt ook duurzaam. Hoe doe je dat? Ja, ik heb in het kader van duurzaamheid heb ik een pelletkachel in gebruik genomen. Die hebben we geïnstalleerd. Ik ga dus verwarmen met pellets, houtpellets. En ik ga 924 zonnepanelen leggen. Op beide daken komt er dus een hele kluts met panelen te liggen. Als wij over een jaar terugkomen, waar sta jij dan? Ik denk dat ik dan de kneepjes onder de knie heb van het Beter Leven ster vleeskuiken houden. En ik hoop als een heel content mens dat ik de juiste beslissing genomen heb. En op naar de volgende uitdaging wellicht, nadenkend over een volgende stap. Ik wens je succes. Dank je wel.